Goeiedag, dit is de één na laatste aflevering van Vastelavondgasten. Er staat een paard in de gang. Ja! Hartstikke idee. En waar? Er staat een paard in de gang. Beginnen met het slechte nieuws. Het is de voorlaatste uitzending van Vastelovendgasten. Het goede nieuws is nog 3 nachtjes lopen en dan is het vastelovend. Ja, en dan kriebelt het hier bij iedereen in de studio. Bij La Bamba kriebelt het, bij Patrick en Nick kriebelt het, bij Tuur en Jos van Tapijn in Maastricht kriebelt het volgens mij ook, hè? Ja, zeker kriebelt dat. Van 14 touw, dus ver onder de stad in. Ja, dat heb je er echt geweldig uitgekiend. Ja, precies die dag. En de rest van het jaar is even open. Ja, de rest van het jaar elke dag werken, maar nu hebben ze het er voor u voor. Wie gaat ze vastelovend vieren? Ik ben zaterdag niet vroeg nuchter, dus ik ga op stap, op straat, zolang het druk blijft, maar op straat in ieder geval vieren. Ja, het werd niet druig, het blieft niet druig. Jawel, blijf terug. Jawel, blijf gewoon terug. En als het na wordt, er valt meer nevendicht dan op dich. Wat een instelling. Ja, ik kan me niet meer wachten tot de vastelovend. Laat komen, de bumper. De bumper! Ja, wij ook niet kunnen wachten tot de vastelovend zijn natuurlijk al die prinsen en prinsessen hier. Bijvoorbeeld uit Sittard. Ja. Goedemiddag. Goedemiddag. Hier hebt u ervoor gezorgd dat vandaag in het ganse land gekeken werd op dit moment naar L1. Hè? Ja, inderdaad. Mensen uit Haarlem zijn aan het kijken, uit Emmen zijn aan het kijken. Dag mam. Mensen uit Utrecht zijn aan het kijken. Mijn collega's die snappen helemaal niks van de vastelovend die in Limburg. Maar die krijgen misschien zijn scherp met, zo met deze uitzending. Ja, ik denk, dat is wel uw verantwoordelijkheid als prins om dat een beetje te verspreiden. Hè? Dat vieren. Ja, dat zou mogelijk liggen. Ja, ik ben benieuwd of die geïnfecteerd werden door in Utrecht. We moeten volhouden, langzaam lukt dat wel. De prinsessie, wat heeft ze trouwens een prachtige jurk aan. Dank u wel. Je hebt een eigen feestweek, want het is niet alleen vastelovend deze week. Je bent ook jarig geweest, je bent 12 geworden, proficiat. Dank u wel. Je bent een echt vastelovend kindje eigenlijk. Ja, ik ben echt een vastelovend kindje. Ja, vertel eens wie dat vroeger was, want toen dacht je, het was heel grappig. Vertel het zelf maar. Vroeger, toen dacht ik dat vastelovend werd gevierd omdat ik jarig ben en dat alle mensen zo blij waren. Iedereen zich verkleed omdat je jarig bent en nu ben je prinses. Ja. En hoe is dat? Ik vind het heel erg fijn. Het is ook heel fijn om, als je overal komt, dat iedereen zo blij is dat je er bent en zo. Dus ik vind het heel fijn dat ik prinses ben. Wij vinden het ook heel fijn dat jij prinses bent en dat je hier bent. Geniet ervan. Super. Ik heb op de radio gezegd vanmiddag Bunde. Dat moet ik even recht zitten. Dat klopt, ja, inderdaad, ja. Dat zeker voor bij ons niet, dus... Bung is Orgie. Ja. Ja, voor u zijn het hoogte- en dieptepunt. Het dieptepunt is volgens mij dat je hier de vrouw die zitting niet hebt kunnen presenteren, omdat je een prinsreceptie houdt. Klopt inderdaad, ja. Ja. Dat is altijd een van mijn wachtpunten tijdens de carnaval. Ik doe de jarenzitting en de dameszitting presenteren. En dit jaar heb ik helaas de dameszitting moeten laten scheten. Ja, omdat ik suggereer prins wil zijn. Ja, je moest keuzes maken. Inderdaad, een hoogtepunt is dat je even prins zit geweest samen met de zoon. Wie zit dat precies? Klopt inderdaad, ja. Mijn zoon zelf die is bij de Gulmannekes een meersje jeugdprins geweest. En die is op 10 januari afgetrooien. En ik ben op 22 november 2015 geproclameerd. Dus we zijn nog een hele tijd samen prins geweest. En dat vind ik zelf best wel speciaal. Dat ik zijn pap en zijn zoon samen prins zijn geweest. Ja. Ja, wie wordt dat? Best ook een beetje collega's dan, of bent? Ja, eigenlijk wel, ja. Ja, we zijn dan eigenlijk een hele prinselijke familie, ja. Bijna koninklijk, zou ik bijna willen zeggen. Ja. Er is nog een prinselijke familie hier. Namelijk de prins en de prinses van Pannenshop, JCV Pannenshop uit Heerlen. Dat zijn namelijk broer en zus. Ja. Hoe heet jij, prins? Kasper. En? Kiki. En wie is het oudste? Ik denk jij, hè? Ja. En wie is de baas? Kiki. Echt? Ja. Of moet je dat nou zeggen van je moeder? Nee. Helemaal niks mee te maken. En
Hoe gaat het dan samen met broer en zus? Want ik herinner me wel dat ik wel vaker vroeger ruzie had met mijn broertje. Ja, Niets gaan slaan hiermee, hè? Dan wordt het niet meer leuk. Volgens mij gaat het best goed. Kerkgroot is er ook, maar hier kan het geen kerkgrootje plat. Nee, niet een beetje in ieder geval, maar voor nu even doen we het wel zo. Nee, hier heb een jubileum. Hier kan ik wel verstaan. Ja. Hier bestaat 3 keer 11 jaar, dus een goed applaus. Je moet je even uitleggen wie dat zit, want hier viert eigenlijk vastelovend voor het goede doel. Ja, we zijn eigenlijk een vereniging, de Staat Geurten. We zijn wel verbonden aan de harmonie en daar doen we dat ook voor, zeg maar. Dus dat brengt nog het op, die vastelovend vieren. Ja. Daar weet ik het fijne niet van. Nee. Nou, dat is geweldig. Dat is wel de bedoeling, Jurgie. Heel fijn dat je hier allemaal zit. We hebben lang gezocht. En het is dus eigenlijk geluk om iemand te vinden die vandaag hier in het programma kan komen vertellen over de vastelovend en vruchtbaarheid. Ja, want het is natuurlijk niet vandaag de dag van de prins of van de prinses. Het is vandaag de dag van de Alde Wiever. Zien de Alde Wiever, hé? Die zien toch, ja. En we hebben een vastelovensprofessor gevonden. De enige man in Limburg die sneller kan praten als ik. Die heeft onderzocht wat dat zo'n beetje van afkomt. En dat is een aardig verhaal, René Houstermans. Nou Frans, zal ik het zo vertellen. Zo beter. Nee, de vastelovend is het verschillende oorsprongen. Ja. Hè? Dus enerzijds wordt een vroeger een vruchtbaarheidsritueel, een vruchtbaarheidsrite. Maar natuurlijk ook een moment om even dingen in het leven op zijn kant te zetten. Even om te draaien. Even kans, hè. Je moet denken, in de tijd, men wordt heel afhankelijk van de natuur, van de seizoenen. De vrouw werd toes, die werkte, hè. De man was echt de baas. Dus 1 dag in het jaar mocht je de vrouw die een keer eens flink de bezig hangen aan de baas spelen. Wat gebeurde dan? Waren die mensen die bleven toes, moest je bij de kenjer blijven. En de vrouw die ging op pad, van hoes naar hoes. En die gingen eigenlijk overal de mensen die gaat liggen te begutten. Van maak me eens spek met ei, koop me eens stad, pak me eens stad te drinken. Dus die gingen overal vragen, doe dus wat voor mij. Just, Doe niet alles voor mij. hè? Doe dus wat voor mij. Die omkering. Vroeger waren. Dat is de hoogste noemen met te proberen, vind ik. Maar dat is eigenlijk een beetje boven nu nog voor een gedeelte ons uit bieverbal hebben overgehouden. Want het langs de deuren gewoon, dat gebeurde vroeger niet alleen met het woord Sint Maarten, dan deed je zo met Sinterklaas, Oude Nu, Drie Koningen, Onnuzzele Kenjer deed het. Met z'n vastelovend, de Kenjer en de vrouw die gingen langs de deuren. Ja. En dan ging ze het brengen, maar ze wilden zeker het vertrouwen hebben. Ja, en dat is er een beetje vanaf tegenwoordig. Nou, dat is een beetje van af. Ja, het speelt wel Als je minder. Valkenberg bijvoorbeeld, hè, dat het grote festijn wat door is op zo'n dag. Zeker. Dat is gewoon een buun, kijk maar, een buun met, Dus, met en heel veel mensen en heel veel gezelligheid. Maar vooral ook kijken naar wat er in de buurt gebeurt. Ja. Maar het spiegelen van die vrouw die naar de mensen die her, is een stuk minder. En het zelf meedoen, het spel, dat is er eigenlijk vanaf. Het is natuurlijk allemaal een spel. Alleen zelfs een spel vind ik persoonlijk nog steeds minder, jammer genoeg. Ja, ja. Heb je dat in Pruses nog wat? En Pruses is het wel nog. Ja, dus is het de hele dag in Keulen en Orken. Nou, kom niet met een slips Orken of Keulen binnen, want dan ben je kwijt. Ja. Als ik vanavond laat in Zittert kom. En ik kom Want is er dan nog, hè? Ja, dat is wel minder, maar het hebben we er nog steeds. En dan kunnen ze een richtig oud wief tegen. Nou, die zegt hij door. En die weet precies waar ik dit jaar wel en waar ik niet ben geweest, wat ik wel heb gedaan en wat ik niet heb gedaan. We gaan dadelijk eens kijken of we zo'n aard wifi kunnen vinden. Maar eerst even dat vrouwmens wat dan heeft. Wie is dat? Nee, dit is geen vrouw. Dit is centrifuge. We zo op de slup hebben. Een centrifuge? Geen centrifuge. Centrifuge. Waar is dat? Vroeger gingen ze dus, de vrouwen die ken je gingen langs de deuren bedelen. Het fooien jagen, het foei jagen. En daar is de centrifuge van gekomen. Centrifuge. Just. En voor de ganse omgeving van Zittert, zelf kan ik nu, en al die dorpjes, komen ze met vastelovend naar Zittert her op bedevaart naar dat centrifuge. En gingen dus heel zingen, lijven maken en maar op, om zomaar. Dus dit is eigenlijk de Sint-Hossius van Zittert. Nou, als je zegt Sint-Hossius, dat beeld dat is een oud reliek natuurlijk, dus dat is een heel oud beeld, hè. Maar we missen in een pink, en nu weet ik dat er een Venlo van de Sint-Hossius-verering, dat die alleen in een pink vereren. Dus misschien huurt dat komt dat uit hetzelfde bronnetje. Ik denk dat de pink van Sint-Hossius hoort bij Sint-Hossius. Het allertofste is dat ik eens gezegd heb, we dit beeld mogen weggeven aan de winnaar van de Prinsenquiz dadelijk. Dames en heren, René Houstermans. Ergens in Studio 9 staat op dit moment Jolien Linsen. Jolien, wie wist hij zich?
Ja, vanaf vandaag gaat Ruud Kleine de geschiedenisboeken in. Niet alleen als radiopresentator en televisiepresentator. Maar ook als degene wat polsbandjes, vrouw Deurs, had opgespoord. Ruud, dat ze nog 10 tips kunnen maken om het pleitjes uit te zoeken. Ja, en ik neem meteen risico en ik ga in sleep zijn, maar daar is geen sier bij liggen. Het is oude vandaag. Ik denk, Nee, maar René Hoostermans had wel een cheer bij zich. Dus... Er is nog geen oude eigenlijk gewoon zaken. Ja, okay. Goed. Hey, muziek. Ik ga eens even gekeken naar vastelovend aan de andere kant van de oceaan. Want in Limburg in de vastelovendsmuziek is ook veel een beetje geleend uit Zuid-Amerika. Rond de jaren 80 zo'n beetje hoe het gans erg in om een samba in een vastelovensliedje te verwerken. En dat zie je echt gans erg veel terug. Laten we even beginnen met deze. Ik ga dich even laten huren. Moet ik hem even te hoe goed toveren. Hey, de zingende potsvrouwen. Met Samba Brazil. Ik laat hem even bij Nira, zie je? Daarachter. Uit Maastricht, hè? Uit Maastricht. En dan zetten we hem nu even op. En eens kijken of we dan bij het refreintje uitkomen. Ja, dat kumpen. Ja, ze zijn nog net echt los in de heupen, maar dat kan langzaam. Ja, ja. Brazil. Ja, dat ging ook een beetje stief, dus we gooien nog een samba tegen. Ik pak hem maar eraan even, zo, hop. Oh, dat is nog Want de zingende potsvrouwen, ja, dat kennen we nog even gauw nog heel. Ik hou hem stiekem al een keer afgestoft, maar het past nu weer in het rubriekje. Ik dacht, hé, dat is gauw gevangen. We gaan nog klumpjes, blumkes met de pyjama samba. Eigenlijk uit dezelfde periode. Let op de kumpen. Hop, ik zet hem erop. En dat, hè? Samba. Ja, dan wil ik eigenlijk ik pak hem wel weg met een echte vastelovens slager, echt een grote hit. Mag ik een hoergeet aan het werk zetten op oude vandaag, joh. Moest ze hem even op 33 zetten, kijk, dus zei je, duw je maar even tegen dit schakelaartje, we moeten naar 33, gewoon even hel duwen, want het is oud materiaal, goed zo. Want we gaan een verzamelaar pakken uit Venlo, ja, en doorsteed, als het has over een samba hit. Van Ben Verdelle, de vastelovens samba, moesten kijken wie dat café dan gaat reageren. Want ik til op, let op te geten. Ik ga even starten. Oh. Hop, en 3 ermee op. Oh, verdomme nog een keer. Nou, anders starten ze hem daarachter wel even in. Want de hand van de reserve ding, ga even kijken, daar geten. Nee, het ding is echt kapot nu. Jongens, laat er maar komen. Heeft die prinses gedaan? Ja, die prinses. Ja, het is toch allemaal gevoeteld hier. Ja. Olé, in Brazilië, dit is weer olé, olé, ja, ja. Signorie, familie is er ook nog bij. Ruud, en natuurlijk, dit is een succesformule. Succesformule Samba en we zijn ongeveer 35 jaar weer, dus misschien kennen we wel weer een keer in de nieuwe vastelovens, weet je toch? Misschien een idee voor Nick en Patrick. Peppo, kom maar, Peppo, hey! Ja, vorig jaar worden ze er in Ins. Nick en Patrick, kom hier mannen. En meteen stingen ze in de finale van het LVK. Dat ging supergoed. Dit jaar helaas niet de finale gehaald. Teleurstelling. Ja, het is een wedstrijd dat we winnaars en verliezers eigenlijk, hè. Ja, nu is het voor Dikveld eigenlijk gewoon mee, want toen mag ze weer op de boetezitting gaan zingen. Ja, vandaag zaterdag met de Radlers met Superzoenendag nog een keer naar Venlo. Dat is wel heel erg leuk. Ja, want dat was een paar jaar geleden en eigenlijk nog steeds een enorme hit. Even kijken. Oh ja. En ik vlieg wie een vogel, ben zo sterk wie een tiger en zo goed wie een giraf, ja zo goed. Oh. En ik spring. Nu ging dat dansschool alweer. Dit kent ze ook perfect, dat dans. Ja, helaas. De Radlers maken er schoon. Mag ze niet mee? Nee. Ik ga ze aanmoedigen. Ik zal voor het podium. Ja, geweldig. En germaan genoeg hier in vastelovend gasten. Een goed applaus voor Nick en Patrick met In het Zuiden. Zuiderlingen, nodig huren! We houden van tradities, protocol en repetities. Met een trumpje in de mond,
conversatie, alles gaat bij hand in hand in het zuiden van het land. Want de leven is hier echt oké. Weer genieten met de zachte G. Hey bij Jos, hey bij Us, hier bij ons. In het zuiden, hoe het vieren al van jongs af van de gos. In het zuiden, of voor de joeks, of voor de lol, of voor de spaas. Naar het zuiden, hoe het volk rijdt springt en een nachtegaaltje zingt. In het roetgeel ons hun eigen hol. Dat is niet geboren vis en met wat vastelavond is. Dat is heel die in het zuiden. Hermanie of schutterij, ook goed en klein dat lukt de wee. Weer een misophoon, buurt gevierd door aard en doel. Alle prinsen adjudanten, prinsessen, muzikanten, hier heeft zijn hart verband om het zuiden van het land. Want het leven is hier echt oké. Weer genieten met de zachte G. Hey bij Jos, hey bij Us, hier bij ons. In het zuiden, hoe het vieren al van jongs af van de gos. In het zuiden, kom voor de joeks, of voor de lol, of voor de spaas. Naar het zuiden, hoe het volk rijdt of springt en een nachtegaaltje zingt. In het roetgeel ons hun eigen hol. Dat is niet geboren vis en met wat vastelavond is. Dat is heel hier in het zuiden. We zien heen en we zien heen en we zien hier. We zien heen en we zien heen en we zien hier. En we zien overal. De winkelweer zie je zelf in kaal voor les. We vieren alles chique, alles goede chique. We vieren alles chique, schoenen op in een restaurant. Hey bij Jos, hey bij Us, hier bij ons. In het zuiden, hoe we vieren al van jongs af van de gos. In het zuiden, kom voor de joeks, of voor de lol, of voor de spaas. Naar het zuiden, hoe het volk rijdt of springt en het nachtegaaltje zingt. In het roetgeel ons hun eigen hand. Dat is niet geboren vis en met wat vastelavond is. Dat is hey, hey, hier in het zuiden. Dat is hey, hey, hier in het zuiden. Nick en Simon en Patrick met een liedje. Wie hoort dat liedje ook alweer? Wie hoort dat nou? In het zuiden! Dankjewel jongens. Tijd voor de Quincenprijs. En we spelen vandaag de Quincenprijs met de Prinsen tegen de Aaie Weaver. Dus hebben we nog een mooie jonge dame. Kom even heen mevrouw, kom. Jawel, we hebben nog nodig. Kom. Ja, alle vrouwen zien voor hem, alle prinsen zien voor hem. En bewegen. Kom, we doen een quiz. Ren je rond. Anders kunnen we de quiz nog niet spelen. Eerste vraag. Gisteren waren Polsbeentjesdag, heel goed. Ja, grote productie wordt in Venlo een verrassing wordt neergezet. Een cadeautje dat wordt uitgepakt. Camera's op in regie door regie heen. Ja, dat is dus ook veel bij collega's. Is dat even afzien en dat gaat wel eens mis. Verslaggever Robert Jansen, een van de intelligentste verslaggevers die we hebben. Die moest in het nieuws verslag doen vanaf die geheime locatie. En mocht niet zeggen waar er stond. Kijk, dat ging zuur. Robert Jansen is op de plek waar het gaat gebeuren. Robert, mag jij al verklappen waar je staat? Ja, het antwoord is nee dus. En dan... Maar ik zal ook vast verklappen, niet alleen bij TVL, maar ook bij Oscar alles wat mis. Het ene schijnt het verklappen, weer verklappen. Robert Jansen zelf of toch iemand anders? Kom maar, bewegen, wat niks. Iemand anders? Denk geen Robert Jansen of geen ik Robert Jansen? Goed, laat maar kijken, weer verrooien. Dus goed kijken. Hè. Robert Jansen is op de plek waar het gaat gebeuren. Robert, mag jij al verklappen waar je staat? Ja, je ziet dat er al heel wat mensen zijn. Dus het Kijk is toch, Robert Jansen vanuit Blerik. En vandaag was te horen op Elling Radio via Elling Facebook. Dus sturen we onze slimste verslaggever. Ja, oké, 1-0. Ik weet niet meer voor je, maar toch. Vandaag is het Alt-Wie vandaag. Oké, terug over. In Pruisjes is dat heel goed. Hij stond weer opgefokte vrouw nu bij een verslaggever. Kijk,
Und jetzt beginnt die närrische Zeit. Stukenbrock, Hellau, das fühlt sich wie an. Dat hört zich weer. Die vrouw gaat nu zeggen wie tof ze het vindt in Duitse superlatieven. Neem één superlatief dat ze ook neemt en ik is een punt. Großartig. Großartig. Super. Super. Lass mal kommen. Und jetzt beginnt die närrische Zeit. Stukenbrock, Hellau, das fühlt sich wie an. Oh, super toll. Das ist einfach klassisch mit Zeit. Ja, alles goed erin. Totaal klasse, super, toll, fantastisch. Vandaag punt voor de, ik weet niet wat het staat, maar toch een punt. Schokkende beelden dan, hoe het L1 nieuws van morgen. Een man verkleed als knien, de begluurd voorbijrennende vrouw nu. En we hebben beslag weten te leggen op deze beelden van de bewakingscamera's. Maar kijk maar even in zijn gezicht. Kijk, dit kennen we. Wie is dat? Is dat iemand die nou toes op de bank zit in Heerlen? Of is het iemand die hier is? Zeg maar. Iemand toes op de bank in Heerlen of iemand hier? Heerlen. Goed zo. Laat maar zien. Hier is de knie weer. Goed kijken. Dat kennen we. Goed kijken naar dat gezicht. La Bamba! Oei, dat duurt dan gelijk een laatste optreden vandaag. Over die boeven gesproken. Postbijtjes voor de zoekkool zien op. Dus ze weer hoeveel grof geld bewegen. Kom op man, dat is aangeboden op Marktplaats. Nou, Ruud Kleine die had de dader eraan. Hè? Barry, kijk, daar ging de bellen. Met Ruud Grote, met wie spreek ik? Hoi, van Barry. Barry. Klopt het dat Stoe polsbandjes te koop was? Ja, ik heb nog een boot voor 60 dus. Polsbandjes, Barry, zijn gratis. En die werden uitgedeeld door L1 en Brandbeer. En toen Max Misbroek van het Vastelovensgeveul in Limburg. En dat vind ik niet kennen. Spreek met Ruud Kleine, L1 Radio. En de best live in de top 1111. En ik hoop dat ze die bandjes gauw van Marktplaats afholt en ze gratis weggeeft. Ja, oké. Nee, wacht. Nou is namelijk Barry aan het woord. En heeft Barry ik wil zeggen, heel grappig, maar fantastische smoes. Wie die bandjes per ongeluk op Marktplaats zien gekomen. Of gaat er toch iets anders gebeuren? Iets anders? Dan zat je... God, ga eigenlijk naar de verkeerde kant, maar dat maakt niks uit. Oké, even horen wat de echte stevige fan Barry, wat dit duidt. En toen was Barry stil. En weg. Barry heeft opgehangen. Hij heeft wel op zijn Facebookpagina stond dat hij zondag nog de soep koken. Dus ik ben benieuwd. Dames en heren, we hebben een winnaar! Ja. Ik heb alleen geen flauw idee meer. Dus dit waren de Quintenprins. Dankjewel. Hey! Wat komt hier nu? Nee, dit is een zand. Vastelovensfinale. Samen schlitte vera. Vastelovensfinale. Samen nog een keer Allah. De schminken van het gezicht. Het tekstje terug in de kist. De laatste liedjes gaan klinken. Weet nu al dat ik het mis. Vastelovensfinale. Samen slitten we af. Vastelovensfinale. Samen nog een keer Allah. Samen nog een keer Allah. Ja, eigenlijk wil ik er natuurlijk nog gaar niet aan denken. Hè. Het einde van de Vasteloven. Het enige wat de pinmachine een beetje kan verzachten is die grote Gulpen naar Vastelovensfinale. Dinsdagavond op de Meer in Gulpen gepresenteerd door Astrid en Erwin. En ook sinds dit jaar een zangduo, begreep ik dus. Ja, verrassend hè? Ja. Dat is ook vast, ja. Dat is goed hè? Vorig jaar was de eerste keer dat je dat samen gepresenteerd hebt. Ja. Wie is dat bevallen? Ontzettend goed, moet ik zeggen. Ja, het was gewoon één goed feestje. Wie een warm bad hè? Zullen we gewoon even kijken naar dat warm bad? Dus even onderdompelen. Ja. Leuk. Wie is het in de mond? De wintersport is het terug heeft, maar die voor hagelevol. Wie het heeft, die het stopt. Dat is toch zo fijn, wat zing ik in ieder weg.
niet meer wachten. Nee. Leuk. Het is toch een beetje een gekke oven. Het is natuurlijk een goed evenement. Er zijn grote artiesten, er werd gelachen. Maar toch ook een beetje met een troon. Ervaart je dat zelf ook zo als presentatieduo? Ja, toch wel. Ik bedoel, verbroeien ons nu en vanavond allemaal volledig in het feestgedruis. En dan gisteren helemaal los en zitten even alle dagelijkse dingen op en zie. En dat is gewoon genieten. En mensen dan dinsdag op de maandagulp steeds, dan zien ze heel veel geschminkte gezichten, prachtige verkleide lui. En vooral die sfeer en die ontspanning. Iedereen numt zich in de armen, schonkelt en geniet en zingt met. En dan gaat dat zo richting dat laatste en dan denken ze, verdorie. Het wordt toch wel zo leuk samen. Het ging zo snel. Ja. Met zingen, daar gaat het eigenlijk om, hè? Ja, inderdaad, want Vera zitten in een beetje op de traditionele vastelovensmuziek. Ook die artiesten die komen, die zingen ook de liedjes die iedereen kent. Bijvoorbeeld als ik nu zeg van rood, rood, rood. Rood in de rozen. Ja, zo gaat het bijvoorbeeld. Het gaat vanzelf. Ja. En nu heb je... Zijn je niet meer goed? Zo moet dat, hè? Ja. Wat heerlijk. Ja. Gerard, sinds dit jaar ook een vastelovens pin, hè? Een collectors item. Ja, dat is deze. Ik mag hem eigenlijk nog niet hebben, maar dinsdag gaat er pas echt verkocht worden. Een pin, verhouden pin erin, heb ik gezegd. En het leuke daarvan is dat de pin verkocht gaat worden door een aantal jongeren die naar Tanzania gaan. Met een project Global Aspiration. En een gedeelte van die opbrengst gaat ook naar die jongeren. Dus ja, dat is heel mooi. Voor het goede doel. Ja. Ik hoop dat het einde van de vastelovens dat nog heel lang Ja. duurt. Ja, maar wanneer er toch iemand bij is. Ja. Heel veel succes en heel veel plezier. Natuurlijk live te volgen vanaf 9 uur op L1 televisie dinsdagavond. Het is tijd om te kijken wie dit andere collectors item had gewonnen in Limburg. De onderweegsleutelhanger. Ja, die zien dan zeggen dat ze aan de beurt zien, maar dat is gaan niet zuur. Je moet ook kijken naar het programma. En dan had je geweten dat er nu nog een foto komt waar mensen toe op kunnen reageren via Facebook 11 al live gedoens. En dit is de foto van, ik geloof 6 dagen geleden. En dan kost ze 2 euro's in een keuken. En wat kregen we binnen aan reacties? Nou, bijvoorbeeld deze van Lars Peters. Die zit, we kunnen fluiten naar de vastelovend. Dat is een heel mooi beurtje voor in en op. Dat vind ik best kwant. Ivo zit onze foto op Facebook. Volgens mij kunnen we beter op Twitter. Ja. Twitter, Veugelke. Ja, goed zo. Och, wat heb ik geluk. Mijn vogel is terug. Zit ouder hier ernaast. Kijk, nou ziet gaan de beur. Werd er gewonnen? De laatste nummer 1. De laatste nummer 1. Dan is het nummer 2. Ja! Nummer 2, mensleuk, maar wat gewonnen. De prijs werd nog gebracht door Bas van der Zwaan. Maar die is toevallig net vandaag. Ongeveer. Kijk wel. Dames en heren, La Bamba. Yeah! Wow, ja, een Nojoren proberen en eigenlijk publiekslievelingen te zien geweest. Het LVK gewonnen, Dono niemand gewonnen, ook niemand erbij geweest en Joor zelfs. Dan denk ik, dat vinden ze best erg, maar van de andere kant, ik hoorde net dat je gewoon 2 jaar ziet voorgeboekt. We hebben dat verteld toen. Oh ja, ook een manager. Die kunnen met vastelovend hebben niks te doen. Dus kijk, nou heb ik ook. We kunnen nog bellen voor morgen. Dus het is wel erg dat ze dat LVK niet Joor op Joor wint. Ja, zeker. Anders zitten we nu de ganse vastelovend op de bank te wachten. Ja. En jij ze dan ook die tactiek heruverwerken? Denk je van, ja, dit heeft dit jaar niet zo goed gewerkt als toen. Dus volgend jaar moeten we iets radicaal anders doen. Nee, we waren proberen we ze net over het duo of trio. En ja. Toch Michael Hemels? Nee, toch een duo had je. Toch een duo. Ja, wat gaan we huren? Vertel maar. Iedereen! Dames en heren, gang op de Buutson. Het laatste optreden van vandaag. La Bamba! Gas op de zuga! Begint met de confetti-knal. Het is voor ons het beste paard van stal. 3 dagen op de vele beugels vieren. Kom weer aan door het getuig. Met de leeuw en onze nachtegaal. Dat je het beste goed, dat snap je wel. Want samen gaan weer zo begaaien. Zijn niet te haaien, geef maar gas. Iedereen die hier doet Limburgen is met vastelovend goed gestemd. Door een kleuren leven
we sneller zo weer blijven 3 dagen al. Iedereen die hier uit Limburg is met vastelovend groot gestemd. Gas op de Zuger! Kom op, wie verkens willen gaan. Het verstand op 0, de turbo aan. Want vuurs in het wit is het als woonzig. Is de kook zo goed wie ook. Naar de ene der van Heringhilch. Die het leste weer wordt tegengeschild. Kom, laat nu de glazen dan geslinken. Ik niet bedenken, geef maar gas. Vastelovend goed gestemd. Door de kleuren leven weer op. Geef het gas erop, kunt nemen stop. Kom weer op de pedalen stop, dan is het met de rust gedaan. De luiders hebben we sneller zo weer blijven 3 dagen al. Iedereen die hier goed Limburg is met vastelovend goed gestemd. Pedalen stond, wat is het met de rust gedaan? De luiders hebben we sneller zo weer blijven 3 dagen op. Iedereen die hier uit Limburg is met vastelovend goed gestemd. La Bamba, en als ik dat zo zie, dan denk ik ook niet dat Michael Hemels erop zijn plaats zal zien. Als ik heb wel de beste zalen kriegen, geloof ik. Dat heb ik wel begrepen. Nou, dat waren het. Ja, wat vond ze er nu eigenlijk zelf van vandaag, Frans? Ja, ik vond het wel joeksig. De beste foto van morgen vergeten. Oh ja, sorry. De foto van morgen, dat is deze foto. Nou, deze. Dat is dan met die doos. Dat is een prins onder een doos. Als je een leuke reactie hebt, doe maar op Facebook L11 Live. Maar Dig was een cruciale vraag vergeten bij die van de Gulpen Vastelovensfinale. Heb ze enig idee welke artiesten er stonden? Heb ze niet gevraagd? Ja, heb je niet gevraagd? Alle bekende. Cartouche, De Geliende, De Toddenzaak, Beppie Graaf, Frans Kronenberg. Oh, daar had ze het ook niet over te vragen. Iedereen is er. En La Bamba dan? La Bamba? Tot morgen. Wie is morgen de allerlaatste? Oh, La Bamba! Er staat